citizens of the world. Yesterday, the Dutch government announced new measurements to fight the COVID-19 outbreak. Many believe that these measures are too late and not enough. New measures against the spread of the coronavirus will apply in the Netherlands from Thursday, 12 March 2020. Prime Minister Rutte and Minister Bruins explained the measures based on advice from RIVM during a press meeting. The measures are: everyone in the Netherlands stay at home with complaints of a cold, cough, sore throat or fever. Avoid social contact. Do not call your doctor until complaints get worse. Meetings with more than 100 people are cancelled throughout the Netherlands. This also applies to public locations such as museums, concert halls, theaters, sport clubs and sport competitions. People throughout the Netherlands are called upon to work from home as much as possible or to spread working hours. Vulnerable persons, elderly and persons with reduced resistance. Avoid large groups and public transport. In general, people are urged to limit visits to vulnerable people. For healthcare personnel and personnel in vital processes, a lot is required of you. Do not stay at home until you have symptoms and a fever. If necessary, consult with your employer. And also, do not travel abroad. Colleges and universities are requested to offer education online instead of large-scale lectures. Schools in primary, secondary and secondary vocational education and childcare will simply remain open. There are few infections there and the environment is less international. Moreover, children and young people do not form the group with the highest risk. In addition, the social consequences of closing these schools are said to be significant and little contributes to limiting the spread. Children who have a cold should stay at home. After the Dutch government announced these measures, a live debate on the subject was held. Many politicians are urging the ministry to close schools. In countries throughout Europe, they closed schools completely on advice by their expert virologists. But in the Netherlands, they remain open because the Dutch only listen to their own experts who advise to keep the schools open, which could be a fatal mistake. Yes, maybe the children and the young are not likely to get in critical condition when infected, but they can still get infected and take the virus home and infect their parents or grandparents. Other places that are to remain open are restaurants, cafes, nightclubs, small shops and such. Are these places not at risk of spreading the virus? In countries all over Europe, these are closed as well. The measures and strategy to contain the virus the Dutch government is using are based on the beliefs that infected people cannot infect others while still asymptomatic, which of course is very, very wrong. The next clip is from yesterday's live debate after the Dutch government announced the new measures. Geert Wilders from the PVV is not happy at all with the measures that are taken. He calls them too weak and too late. This is the first time in my life that I completely agree with things Geert Wilders has said. Mevrouw de voorzitter, het is te weinig en het is te laat. Wekenlang onderschatte dit kabinet het coronavirus. Terwijl landen om ons heen hard ingrepen, werden de problemen in Nederland ontkend. En wekenlang schreeuwt de PVV om daadkracht. Maar behalve maatregelen in Brabant kwam de regering niet verder dan een advies om geen handen meer te schudden. Er werd amper ingegrepen, omdat de problemen werden ontkend en gebagatelliseerd. Minister Bruins zei in januari van dit jaar nog dat de kans dat het virus de oversteek maakt van Azië naar Europa klein is. En minister Bruins schreef de Kamer nog in een brief op 25 februari dat hij de kans klein achtte dat het virus zich in Nederland zou manifesteren. Hij zat er falikant naast. Wat een geblunder. En afgelopen dinsdag nog hier, voorzitter, in deze zaal bij het mondelinge vragenuurtje, toen al voor iedereen duidelijk was dat we aan de vooravond van een pandemie stonden, kwam het kabinet opnieuw niet verder dan papieren zakdoekjes. Geen daadkracht, geen echte maatregelen voor Nederland. En pas vandaag begreep premier Rutte dat hij niet langer kon duiken.
Dat hij het beeld moest wegpoetsen van de lachende, klungelende handenschudder. Hij zag dat de hele wereld in actie kwam. Dus hij kon niet meer achterblijven. En voorzitter, het is krankzinnig, maar vooral ook onverantwoord dat het zo lang heeft moeten duren. Daarmee hebben we kostbare tijd verspild. Tijd die we hadden kunnen gebruiken om de verspreiding van het virus in te dammen. Tijd om de zorg beter voorbereid te krijgen op de barre tijden die ons te wachten staan. En die laksheid van het niet onderkennen en te laat ingrijpen, neem ik dit kabinet zeer kwalijk. Voorzitter, de maatregelen die het kabinet nu eindelijk neemt, zijn een stapje in de goede richting. Maar het is te weinig en het is te laat. Het is goed dat de maatregelen die al voor Brabant gelden, nu ook voor de rest van Nederland van kracht worden. En het is ook goed dat evenementen met meer dan 100 mensen worden afgelast in heel Nederland. Maar het is onbegrijpelijk dat er geen inreisverbod is gekomen voor mensen uit risicolanden. Vandaag nog landde er om 12:34 nog een vliegtuig uit Iran. Eén van de grote coronabrandhaarden op Schiphol. En zondag landt er weer een vliegtuig uit Iran. En ik vraag het kabinet en de premier, waarom stelt u Nederlanders bloot aan dit onnodige risico op meer besmettingen? En voorzitter, het is al helemaal onacceptabel dat het kabinet de scholen niet sluit in Nederland. Zoals zoveel 10, 11, 12 Europese landen al lang hebben gedaan. Terecht hebben gedaan. Dat dit kabinet het nalaat om de scholen te sluiten is onverantwoord en is het spelen met mensenlevens. En heel veel mensen maken zich daar grote zorgen over. Voorzitter, het virus is overal. En we kennen niet eens alle mensen die het virus hebben en kunnen verspreiden, want het is maar zeer beperkt getest. Alleen maar de cijfers zeggen dus ook niet zoveel. De cijfers zeggen alleen maar wie is getest en hoeveel kits er zijn gebruikt. Veel mensen die besmet zijn, zijn onbekend. Of we weten niet eens waar hun besmetting vandaan komt. Dat zijn de feiten. En realiseert het kabinet zich wel dat er ook mensen zonder klachten niet alleen het virus kunnen hebben, maar toch ook kunnen verspreiden. Dat bleek niet alleen eerder uit Chinees onderzoek, maar ook de viroloog Haagmans van het Erasmus Medisch Centrum zei hierover eergisteren dat veel mensen, ook verplegend personeel, die geïnfecteerd zijn, ook het virus kunnen verspreiden zonder dat ze duidelijke klachten hebben. Verspreiden zonder duidelijke klachten, zegt deze viroloog. En al met al kunnen we er dus van uitgaan dat het aantal mensen met corona ook in Nederland nu al fors hoger ligt dan het aantal van 614 dat we kennen. Waarschijnlijk zijn er nu al duizenden, misschien nog meer. En het zullen er helaas nog veel en veel meer worden. Dus ga tot het uiterste, zeg ik tegen het kabinet. Voorzitter, dan de zorgkant. Er wordt nu al een gigantisch beroep gedaan op artsen, op verpleegkundigen en op iedereen die werkzaam is in de zorg. En ik kan het niet genoeg benadrukken hoeveel respect de PVV-fractie heeft voor al die helden in hun zorg. Al die helden die nu al op hun tandvlees lopen. En wat kunt u doen, zo vraag ik de premier, om deze mensen te helpen? Nederland kent nu zo'n 1000 IC-bedden met zorgpersoneel. Daarvan zijn er nu ongeveer 800 al bezet en dus nog maar 2000 vrij. En ik heb begrepen dat het opgeschaald kan worden naar 2000. Maar als het doorgaat, de pandemie, en die zal helaas doorgaan, zal er snel een groot tekort aan IC-bedden kunnen bestaan. En hoeveel extra IC-bedden heeft u inmiddels al gerealiseerd? Hoeveel personeel heeft u al gerealiseerd? En wij mogen toch hopen, voorzitter, dat wij in Nederland niet voor die verschrikkelijke keuze komen te staan zoals in Italië, waar mensen plaats moeten maken voor coronapatiënten. Zorg dat de zorg op orde is, zeg ik tegen het kabinet. En zijn er op dit moment wel voldoende beschermingsmiddelen voor die zorgmedewerkers? Kunnen onze voorraden opraken? Wat wordt er gedaan om dat te voorkomen? Hebben we genoeg beademingsmachines? Kan de premier mij verzekeren dat er geen sprake is van het sturen van mondkapjes naar Griekenland, zoals de staatssecretaris van Asielzaken, mevrouw Broekers-Knol, gisteren in al haar onnozelheid in de Kamer opperde? Mevrouw de voorzitter, we staan aan de vooravond van een ongekende nationale crisis. Dit virus gaat ons allemaal op de een of de andere manier treffen. Elke Nederlander krijgt hiermee te maken. Misschien niet zelf, maar dan wel iemand uit zijn omgeving of uit zijn kennissenkring. Dit
coronavirus gaat ons allemaal tot het uiterste drijven. Maar we zullen ook deze ramp uiteindelijk doorstaan. Gehavend, maar we zullen hem doorstaan. Dank u wel. The reality of this virus in the Netherlands has finally hit the public. Mass buying has started and shelves in supermarkets are empty. One concerning thing though, everyone is going to the supermarkets at the same time and massively buying groceries without wearing any protective gear because the Dutch authorities advise against using protective gear in public. This virus is not to be taken lightly. It is not the flu. It's much more deadly. The case fatality rate in Italy is increasing each day due to the hospitals being overwhelmed. And in the Netherlands, we are facing the same situation as in Italy. There are a total of 1,000 ICU beds in the Netherlands, of which 800 are already occupied. This means there are only 200 ICU beds available for coronavirus patients. We are unprepared and will 100% feel the wrath of this virus very soon. Reporting to you from Amsterdam. Give this video a thumbs up, subscribe to the channel, stay safe and see you next time.